Over een klein wild zwijn dat halal wil zijn. Geschreven door Abdelhakim Shoati. Bekend van Moussi Boekie. Het gebeurde op een gewone dag. Een dag zoals zoveel in het simpele leven van zwijntjes. Zoals elke dag speelde hij vrolijk in het bos. Hij kroop rond met rups. En huppelde met konijn. Hij speelde verstoppertje met mol. En danste met vlinder op de hei. Totdat hij al spelend bij de rand van het bos aankwam. Plotseling hoorde hij een vreemd geluid. Moe, moe. Het klonk alsof een hevige herfstwind door een holle boomstam waaide. Alleen kon dat helemaal niet, want het was hartje zomer. Zwijntje spitste zijn oren. Waar komt dit geloei toch vandaan? Vroeg hij zich af. Nieuwsgierig keek hij door een opening in het bladerdek. Daar zag hij voorbij het hek een dier dat hij nog nooit eerder had gezien. Het had een vacht, zo wit als een stapelwolk, versierd met grote bruine vlekken. Die waren nog donkerder dan een modderpoel. Het had ook slagtanden, net zoals zijn vader, maar dan niet in de mond, maar op het hoofd. Zou dit vreemde beest dat loeiende geluid maken? Ga nu mee op avontuur met Zwijntje. Over een klein wild zwijn dat halal wil zijn, is verkrijgbaar op moussiboekie.nl en boekenbroeder.nl.